Van de week was natuurlijk het nieuws in de PZC bekend geworden dat er nog maar 2 locaties voor de kerncentrale zijn. Hoe is dat bij jullie binnengekomen? Ja, op zich is dat niet zo verrassend natuurlijk. Wij nemen dit ook heel serieus. Dus in die zin dat we nadrukkelijk in beeld zijn, is voor mij geen nieuws. Wat ik wel nieuw was voor mij, is het rapport van Tennet. Waarin eigenlijk wordt gezegd dat Eemshaven ook net technisch, dus meer vraag, heel interessant is. En dat dat juist bij ons in het gebied een uitdaging is. Dat betekent eigenlijk dat er een afgeweken is van het tijdspad wat in eerste instantie natuurlijk gecommuniceerd was over het nemen van een beslissing waar een potentiële nieuwe kerncentrale moet komen. Ja, er zijn wat verschillende signalen over geweest de laatste tijd. Eigenlijk wilde men voor de zomer zelfs nog duidelijkheid geven. Nou, dat is niet gelukt. Dus we zijn van een longlist naar een shortlist gegaan. Ja, en nu is eventjes spannend. Straks het Kamerdebat van 2 juli. Hoe kijkt de Kamer nou naar een locatie als Groningen? Hè? Want de Kamer heeft altijd gezegd Groningen moet worden ontzien. Maar het blijkt nou wel een hele geschikte locatie. En de Kamer heeft ook in grote meerderheid de wens uitgesproken voor kerncentrales. Dus ze hebben daar nog best wel een dilemma liggen, hoor. Dat is nog een flinke noot die gekraakt moet worden natuurlijk, want ze komen nu toch wel een beetje terug op wat ze eerder gezegd hebben over natuurlijk Groningen. Nou, het leek eerst een formaliteit, maar nou blijkt de locatie zo geschikt te zijn eigenlijk. Ja, het brengt wel een dilemma teweeg, denk ik. En ja, ook voor ons, hè, want als je in beeld bent, we hebben altijd geredeneerd van nou, we zitten goed aan tafel. We erkennen ook dat er een nationaal belang speelt. We hebben een industriecluster. Hè, nou ja, als het allemaal onder de juiste condities en afspraken kan, dan is er met ons echt te praten over zo'n ontwikkeling. Alleen we zien nu dat het eigenlijk geen nationaal belang meer dient, maar dat je vooral lokaal je stroom ook moet gaan verbruiken. En dat betekent toch wel dat er een hele grote ontwikkeling achteraan komt. En ja, dan geven we ook wel een winstwaarschuwing af. Kijk, we willen natuurlijk graag een stukje werkgelegenheid, voorziening overeind houden. Maar niet ongebreideld. Dus het moet wel passen bij de schaal van dit gebied. En we willen ook de weidsheid en het Zeeuwse landschap willen we ook behouden. Dus ja, moeilijke dilemma's liggen ervoor. Want kunt u dat eens even uitleggen? Want nu blijkt het dat de opgewekte stroom van de kerncentrale hier toch zoveel mogelijk gebruikt moet worden. Maar die vraag is er nu niet. Nee, Tennet geeft eigenlijk aan van de stroom die je opwekt in Zeeland, en specifiek hier in Zeeuws-Vlaanderen, die kun je eigenlijk de provincie niet uitkrijgen. Zeker op piekmomenten wordt dat heel erg lastig. Dan is het advies, dan kun je dus met heel veel verbruikers in deze omgeving kun je veel oplossen. Maar dat is wel op een hele grote schaal. Dus het gaat niet over 1 waterstoffabriek, maar misschien wel 20. Dat soort schaalgroottes. Het gaat niet alleen over het verduurzamen van de industrie. En dat is ons ook lief en dat willen we ook graag. Maar het is ook nog heel veel extra. Ja, en dan zijn wij wel alert. Dan gaat het er echt om van, is dat het type bedrijvigheid dat je ook graag wil huisvesten. Werkgelegenheid die daarbij hoort. We hebben natuurlijk ook het liefst een economie van mensen die hier ook komen wonen. Die hun geld hier uitgeven in het centrum. En we willen veel minder iets zijn wat gestoeld is op enkel goedkope arbeid, arbeidsmigratie. Dus het moet wel een duurzame gebiedsontwikkeling zijn. Wij vroegen ons eigenlijk nog af, hoe kan het dat Rotterdam nu al afgevallen is? Wij hebben namelijk iets andere geluiden daarover gehoord. Nou, formeel doet hij ook nog wel mee. Omdat ze hem in de procedure kunnen ze hem nog niet laten afvallen. Ja, dat is een beetje cryptisch. Maar de locatie is eigenlijk nog te goed om hem volledig weg te schrijven. Maar men ziet nou wel, het is eigenlijk geen reële keuze. En ik moet eerlijk gezegd vandaag ook nog verder lezen om te kijken waar dat precies op hangt. Ja. Nu merken wij onder onze berichten op onze sociale media, dingen die wij te horen krijgen, dat er een wisselende reacties zijn op wel of niet de komst van de kerncentrale. Hoe moeten we daarmee omgaan? Wat kunnen we die mensen nu vertellen?
Nou, ik denk dat het belangrijk is dat we als gemeentebestuur in ieder geval bedachtzaam omgaan met deze casus. Dat we goed moeten kijken van wat houdt het in? Leg die puzzels samen en kijk dan van bevalt ons dat totaalplaatje. We krijgen nu allemaal stukjes. En dat is ook het moeilijke. Hè? Je kunt verantwoordelijk nemen voor zo'n kerncentrale. En dat is op zich voor een gebied als het onze natuurlijk al een enorme opgave. Maar als je daarnaast ook nog verantwoordelijkheid moet nemen voor alles wat er achteraan komt. Dan moet je gewoon heel erg oplettend zijn met elkaar. En ook assertief zijn, ook naar een Rijk. Hè? Om te kijken van wat kan er wel en wat kan er niet. Dat zou bijvoorbeeld ook kunnen betekenen dat je misschien zegt van nou 2 kerncentrales, dat gaat ons echt de pet te boven. Maar als u afschaalt en het veel beter past bij de vraag die we hier hebben, dan zien we kansen. Ja. Dus je zou kunnen denken aan een kleinere centrale bijvoorbeeld. Wat is nu het plan wat voor ons ligt? Wat voor tijdspad, wat voor dingen kunnen we verwachten in de komende periode hierover? Nou, ik verwacht in ieder geval 2 juli een Kamerdebat. Nou, dat zal al wat richtinggevend zijn. Ik weet niet of me voor de zomer nog knopen gaat doorhakken. Maar dan zal tegen september zal de Kamer wel een oordeel hebben over, heel simpel, wat te doen met Groningen. En dan vervolgens kijkt men naar de casus van dit gebied. En dan is de vraag, wil de Kamer nog extra informatie over bijvoorbeeld die vraag? Hè, hoe ziet die er dan uit? Is die hard te maken? Hè, want men zal ook garanties willen hebben als het gaat over miljarden. Ik hoor bedragen van 30 miljard plus. Ook weet je, op het moment is het toch ook zoeken naar geld in Den Haag. Dus men moet daar scherpe keuzes maken. En dan is toch even de vraag van gaat men die grote investering aandurven? Of maakt men andere keuzes? En een van die keuzes kan dan zijn afschalen. Of niet, of anders. Hè. SMR wordt ook wel eens genoemd, wacht daarop. Er zijn natuurlijk allerlei scenario's mogelijk. Kan ik niet op vooruitlopen, maar de Kamerbrief leert mij nu wel vandaag dat 2 centrales hier heel erg complex zijn.